Welcome, this is the energy vibration Lezing voor de Steenbok Sun, Moon and Rising sign. Ik moet best wel zeggen, bedankt voor de steun, bedankt voor de positive energy vibration. En ik moet best wel zeggen, teken juli ga eens even op zoek naar de kwartaal Lezing en de full moon Lezing, omdat daar zijn zeer positive energy en positieve krachtige energy dat komt op voor juli. Dames en heren, het is best wel wat, dus we gaan daar echt krachtige in de lezen. Nou, er is beoordeling twice. En sommige van jullie dat hebben issue met een ramleier of weeskolpersoon, ramleier of weeskolpersoon, of met waterman weeskal of tweeling. Die twee gaat in de gevangenis. Daar komt een eind naar een situatie. Die twee gaat naar de gevangenis. Daar is zoiets als de waarheid komt uit over een organisatie. En ze gaat naar de gevangenis. Yep. Ik zie heel veel kans komt op voor jullie. Ik zie een nieuwe start. Ik zie dat jullie moeten beslissing maken als je gaat verhuizen of niet. Ik zie conflicts. Maar ik zie financial. Zoiets als dat was een vergoeding dat wordt uitbetaald aan jullie. En de vergoeding is door iemand dat is een oude ramleier of weeskalpersoon vanuit een organisatie. Ik zie dat een organisatie is uitgevonden en de leugens en bedriegen van de organisatie is uitgevonden. Beoordeling komt op een negatieve organisatie of negatieve mensen in een organisatie. There was best wel some deceptiveness in een organisatie en je wordt vergoed hier. En degene dat ga je vergoeden is deze persoon. Het is een ramleier of een boodschappersoon. Deze persoon of je informatie gekocht of verbruikt. En het is zoiets als de mensen is in het buitenland en ze verkochten de mensen informatie. Zeer slechte vrouw, deze vrouw. Zeer slechte vrouw. De waarheid komt uit. Er zijn heel veel kansen, heel veel kans komt op, maar de waarheid komt uit. En de beoordeling komt op tegen deze twee personen. Dus dat betekent deze twee personen gaat in de gevangenis. Beoordeling is zoiets als ja. De beoordeling komt uit met deze twee personen. En de eind van wekens door. De eind van wekens door een issue. So, die zijn beoordeeld. Deze twee personen zijn beoordeeld en die gaat in de gevangenis. Je moet echt beslissingen gaan maken over verhuizen of over een auto. Je krijgt een offer van een auto en je moet een beslissing gaan maken. Okay. Sommige van jullie, there was some deceptiveness. En je hebt gewonnen. There was some deceptive situatie en het komt nou tot een eind en je krijgt een nieuwe start. Je hebt gewonnen. Oeh. Oeh. Wat een maand, dames en heren. Oké. Nou gaan we even je lezen, even kijken. Oké. Nou, deze maand al 5 weken.
5 lang weken, oké? Eerste week heb je beoordeling, waar informatie komt boven water. En de tweede week is de energie van de ster. En de tweede week is een zeer positieve week. Alles wat je wil gaan doen, het is goed. Tweede week en de laatste week voor jullie, Steenbok, zijn de veel beste week van de maand. Derde week, je bent in afwachting. Vierde week, je zoekt even geduld met de issue dat heeft mee te maken met geduld wat heeft mee te maken met een auto of een verhuizing. In de eerste week, na de tweede week, krijg je informatie over geld of nieuws over geld. En het is positief nieuws. We hebben de energie van de ster. Dan hebben wij in de tweede week naar de derde week, je hebt rust nodig. Je bent helemaal moe, helemaal oud. Je hebt rust nodig. De derde week, in de vierde week krijg je nieuws. Nieuws over een nieuwe stad, een offer. Definitely een offer komt. De derde week, na de vierde week komt een offer. Dus je krijgt nieuws of een offer naar je toe komen. En dit is best wel goed. Nou, met de energie van de ster, er is een genezing naar een situatie dat je wist dat je had. Je had gehoopt dat je had iets anders gedaan. So het is, je wist dat, je hebt iets anders gedaan. De central van de maand is de effect van een ram, leeuw of een weeskal. En deze persoon probeert je energie naar beneden te halen. Maar je bent van de hoogte nou, dus je weet het, omdat je wordt moe. So it says je bent in this hangman positie, dat ze zit om te wachten. En je hebt geen energie. En je krijgt een break en je gaat even weten dat deze persoon, maar deze persoon gaat in de gevangenis voor sommigen van jullie. Het is de eind van een issue en een situatie met deze persoon. Het is een jonge persoon tussen de leeftijd van 18 en 45. En het is de eind van dat persoon. En de eind van een issue met dat persoon. Oké? En je gaat vooruit in je leven. Sommigen van jullie hebben rust nodig van deze persoon. Deze persoon is een Aries, Leo of Sagittarius. Je hebt rust nodig. Het kan je moeder zijn of wat, maar je hebt rust nodig van de mens. Nieuws komt over deze persoon. Het is een datum, een weeskal of tweeling. Nieuws komt over dat hij gaat weg of hij wordt opgepakt en in de gevangenis. En is meer stil opgepakt in de gevangenis omdat beoordeling komt op ze. En als beoordeling komt op iemand die gaat, want de week begint met een situatie, de maand begint met beoordeling. En is beoordeling over informatie, beoordeling over leugens en bedriegen dat zoals het geld moet naar je toe komen of de postbodem heb je geld genomen of je brief genomen, maar er is een beoordeling over een organisatie en iemand met de ego-base dat heeft iets gedaan en beoordeling komt daarover, oké? Maar deze persoon wordt opgepakt. De outcomes is zeer positief voor sommigen van jullie. Jullie gaat eerlijk en oprecht praten. Sommigen van jullie are victorious en succesvol over deze drie mensen. Je bent victorious en succesvol over deze drie mensen. En deze man gaat in de gevangenis. En de vrouw gaat, want de vrouw moet je best wel betalen. Maar wat ze heeft gedaan, ze gaat ook. De as van Pentacles is hier. En dit is zeer, zeer positief, omdat de energie van de as van Pentacles is een nieuw start
met je financieel stabiel. Dus je eindemaand met een nieuw start met je financieel stabiel. Oké, en dat is best wel goed. Maar er was echt heel veel deceptiveness dat is gebeurd. Heel veel deceptiveness dat is gebeurd. En dat gaat allemaal uitkomen. En dit is best wel goed. Ik zie heel veel deceptiveness en je moet beslissen wat je gaat doen. Oké? Er is heel veel conflict met een Aries, Leo, Sagittarius vrouw. Maar zoiets is, je blijft uit de conflict. Je laat gewoon de mensen doen wat ze moeten doen. Oké? Want je weet dat daar was some deceptive situation. En je blijft daaruit. Je hebt niks. Je blijft daar gewoon uit. Oké? Wauw. We hebben 2 energies. Oké, je mag kaart 1 of kaart 2 nemen. Eerste kaart is Paul from the Virgin. And this is best well positive. This is a positive energy. Call upon power from the Virgin and as you will. Even your creativity and that sort of a thing. It is best well good. It's best well positive. But on the card, ik heb Moeder Mary en de mantel, de aquamantel. Dus vraag Moeder Mary de aquamantel over jou om te zetten. Vraag Moeder Mary de aquamantel over jou om te zetten. Dan hebben wij 2 kaarten from the Lightworkers. Card 1, card 2. Eerste card is the Star Child. The Star Child. The eerste card is the Star Child. Okay? Whatever the issue is, je bent iemand van een on solar system. That is the energy of the Star Child. Dan we have this card that zegt unplug van the consciousness. Dus je moet gewoon jezelf weghalen van de consciousness. Dan kan je gewoon jezelf vinden, oké? Dus weghalen van de consciousness, dan kan je connecten met jezelf en this is best wel positief. En de laatste 2 kaarten dat we hebben is communicatie. Ik heb het gezegd dus. Dus deze zijn je 2 activatiekaarten en this is best wel goed, it's best wel positief. It is the energy for juli en it is de activatiekaart. Oké. Dus kies 1 van ze of je kan allebei. Dus het is wat in deze maand, maar het is zoiets, het is een maand van oplossing, situatie, that sort of a issue. Oké. En ik wens jullie namaste, tot de volgende keer.